De politie voerde donderdag aan het eind van de ochtend actie. Ze willen een betere cao. Een aantal agenten kwam vlak voor 12 uur naar het station in Schagen om met het luiden van de sirenes aandacht te vragen voor hun zaak. We gaan actie voeren voor een betere cao. Althans, voor een cao, want op dit moment hebben we helemaal geen cao. Want die is afgelopen. Niet alleen in Schagen wordt actie gevoerd, jullie voeren actie in het hele land, hè? Ja, we voeren actie in het hele land. Morgen is Goede Vrijdag, dus we hebben hem één dag naar voren geschoven. In Horen staan ze ook bij het station, als het goed is. En iedere week gaan we een minuut langer actie voeren. Vandaag is het dus 3 minuten. 3 minuten lang horen de mensen straks jullie sirenes? Dan horen ze onze sirenes. En wij willen aandacht voor een beter cao. Wij willen onze minister dwingen voor een betere cao. Want wat is er mis met de cao? Nou, we zitten al 5 jaar op de nullijn. Het leven wordt duurder, maar de salarissen gaan niet omhoog. En de minister doet wel een voorstel, maar die moeten we eigenlijk uit eigen zak betalen. De pensioenpremie gaat bijvoorbeeld omlaag. En dat wordt dan onze loonsverhoging bijvoorbeeld. Sigaar uit eigen doos? Sigaar uit eigen doos. En daar passen we voor. En we hebben 5 jaar geleden gezegd, ja, we willen wel 1% inleveren voor wat dagen. En ja, er komt voor de rest niks meer bij. Het is niet echt politie eigen om actie te gaan voeren, hè? Jullie staan altijd klaar voor anderen, maar nu toch maar een keer de strijd voor jezelf. Ja, we willen nu ook voor onszelf opkomen. En we willen hierbij de burgers nog niet benadelen. Want die hebben ook alle zorg nodig van iedereen. En iedereen voert actie, ook de zorg. Maar de politie dus ook. Krijgen jullie een gewillig oor bij de mensen die jullie aanspreken over de actie? Ja, op zich wel. Maar ja, zelf persoonlijk heb ik nog niet heel veel mensen gesproken over de actie. Want ik sta hier vandaag voor de eerste keer actie te voeren. Maar ik leef achter de schermen wel mee. Succes. Ja, hartelijk bedankt.